We hebben geen andere vrienden nodig. Ik heb jou en jij hebt mij. We gaan echt nooit meer met iemand anders spelen. Erewoord? Erewoord. Tja, aan alle moois komt een einde. Maar een einde is ook altijd weer het begin van iets nieuws. Het is een jongetje geworden. Je hebt gewoon een zoon. Ik heb een groot Ik heb een zoon. Joehoe! Het is tijd voor een nieuw huis, een nieuwe mini-knoester en een heleboel spannende avonturen. Knoester! Knoester? Knoester? Knoester! Knoester! Waar ben je? Kun je Knoester beschrijven? Hij is ongeveer zo groot. Huh? Een jaar of 200, 300. En hij is van hout. Straks hebben die meisjes hem meegenomen. Oh, en ik ben geen verkleed popje. Misschien heeft de agent Knoester wel in de cel gezet. Laat me toch alstublieft gaan. Ik moet naar huis om voor kleine mini-Knoester te zorgen. Heb je je vriend gevonden? Knoester is een soort wortel. Nou, meer een stok. Een takje. Een vriend. Wanneer komt papa? Ja, wanneer komt mijn man precies thuis? Ik weet het niet. Soms ben je heel lang op zoek naar iets. Knoester! En vind je uiteindelijk iets heel anders dan wat je zocht. Is er dan niemand die op je past? Opgepast! Daar kom ik! Knoester! Niemand wordt geboren zonder familie, junior. We moeten haar moeder gaan zoeken. Joehoe! Wow! Waar is Knoester? Omdat al het goede in drievoud komt. Doe het dan maar niet, meisje. Nee, laat dat. Junior, au! Niet zo op mijn benen sabbelen. Laat dat. Nu is het echt niet meer leuk, hoor. Doe eens lief.